Welkom bij een nieuwe aflevering van onze langzame reis van Kampen naar Moskou. We laten Zwolle, een stad vol geschiedenis, achter ons en wandelen langs de Vecht naar Dalfsen. Onze eerste stop richting Duitsland. In deze aflevering gaan we niet alleen op zoek naar sporen van het oude handelsverleden, maar gaan we ook verschillende landgoederen en buitenplaatsen bezoeken die in het bezit waren van lokale bestuurders en rijke koopslieden. Dit is de Nieuwe Vecht. Een waterloop die al sinds 1600 in gebruik is als vaarroute tussen Zwolle en de Overijsselse Vecht. En die Overijsselse Vecht die loopt door tot diep in Duitsland. Langs de Nieuwe Vecht stonden verschillende molens. Zij verwerkten de landbouwgewassen uit Twente tot producten. Hiervan is alleen oliemolen De Passiebloem nog overgebleven. Wat kwam er zoal hier naartoe, naar deze molen? Wat voor deze molens van belang was, want dit waren er 5 op een rij uiteindelijk, waren deze 2 producten eigenlijk. Turf, nou, dat kennen we allemaal nog van lang geleden, maar dit zijn dan stukken turf zoals ze eruit zagen. Gedroogd veen, wat gebruikt werd om in die molens vuur te maken in een kachel. En die kachels die noemen wij in de molen vuister. Afgesloten kachel, gemetseld, want ja, hout met vuur is natuurlijk eigenlijk heel erg gevaarlijk. Het is het enige soort molen waar je ook vuur mag maken. Maar dat is om het lijnzaad, dat is de volgende aanvoerproduct, daar komen we zo meteen op, te kunnen verwarmen. Ja. Dus die turf was nodig als brandstof, die werd aangevoerd over de Vecht. En ja, de basisstoffen, en dat was in dit geval lijnzaad, maar ook andere oliehoudende zaden kunnen het geweest zijn. Die werden in zakken aangevoerd, per schip, per zeilschip. Werd hiervoor aan een kleine kade gelost met een kraan, dan zijn eigen kraan voor hem uit te tillen. En dan kon het hier verwerkt worden. Ja. Nu ken ik lijnzaad wel, ja, maar ik heb eigenlijk geen idee van wat voor plant het vandaan komt en überhaupt dat het in Nederland werd geteeld eigenlijk. Ja. Nou, als je heel goed luistert, lijn en linnen lijken erg op elkaar. Lijnzaad, lijnolie hebben wel met elkaar te maken. Okay. Linnen en lijnzaad komen allebei uit vlas. En dat hangt hier achter jou. Ja. Kijk, dit is het vlas, dat werd op verschillende plekken in Nederland geteeld. En dit is het typische vlas met die mooie kleine bolletjes, heel mooi bloeiend in de zomer. En daar komt dus de stengel, daar worden vezels van gemaakt om linnen van te maken. Ah. En uit de bolletjes komen uiteindelijk zaadjes en die hebben we hier. Daarmee zie je ook weer dat alles gebruikt werd van zo'n plant op verschillende manieren. Ja. Oké, en dan kwam hier de lijnzaad en waren al die 5 molens die hier stonden oliemolens? Allemaal oliemolens. Dus het was echt een productiefaciliteit, om het maar zo te zeggen. Ja, in feite is dit het begin geweest van de industriële ontwikkeling van Zwolle. Ja. Het was het eerste industriegebied. Dat was juist door die Nieuwe Vecht. Aanvoer was makkelijk, afvoer van eindproducten was ook makkelijk. En hier ontstond dus een industriegebiedje, want er kwamen halfproducten en eindproducten uit die voor een deel ook hier weer gebruikt konden worden. Ja. En hier kreeg je dus verffabrieken en zeepfabrieken. Ja. Het aardige is dus ook nog dat onze achterbuurman, de DSM, is in feite een hele late nazaat van die eerste chemische fabrikatie, die fabrieksmatige verwerking. Ja. Ook nog wel grappig om te vertellen is dat het niet helemaal voor niks aan deze kant van de stad lag, want het maakte lawaai en het stonk ook nog. Dus dat wilde men aan de kant hebben waar het minst in de stad men het minste last van had. Dus het zit aan de luwte-kant van de stad, aan de zuidoostkant van de stad. Ja. Deze lijnolie die jullie nu nog maken, waarvoor kun je die nou eigenlijk gebruiken? Dezelfde dingen die er toen mee konden. Dat wil zeggen, je zou er zeep mee kunnen maken. Dat gebeurt bijna niet. Maar er zijn bijvoorbeeld kunstschilders die zelf nog hun eigen verf maken met pigmenten. Dat zijn enkelingen, maar die doen dat. Die komen het hier speciaal voor kopen. Verder kun je het gebruiken om hout te verduurzamen.
Zowel dat het lang goed blijft als ook tegen algengroei. Dus dat is goed voor als je tuinmeubels hebt Als je van die de hout. hele winter buiten laat staan, dan kan het helpen om de algengroei er tegen te gaan. Natuursteen mooi glanzend houden en mooi ook op kleuren houden. Mensen gebruiken het om de huid van de handen en voeten zacht te houden. Ja. Tegen windhanden schijnt het te helpen. Ik heb Oké. er zelf geen last van, dus ik gebruik het niet op die manier. En als je geverfd hebt, dan kun je kwasten gebruiken. Ja. Of die kun je gewoon in de lijnolie zetten en blijven ze mooi zacht. Ah. Dus in plaats van een chemisch product als terpentine kun je Ja. mooi lijnolie Dus gebruiken. eigenlijk kun je het nog voor heel veel dingen gebruiken. Absoluut. De lijnzaad komt dus hier aan Ja. en wordt verwerkt. Wordt vermalen, geperst, weet Precies. ik allemaal wat voor Ja. dingen gedaan. Ja. Ja. En dan krijg je dit. Je krijgt twee producten eigenlijk direct eruit. Uit Ja. het persen. Dat is de olie, die loopt aan de onderkant eruit. En ik heb hier nu alleen nog maar brokjes, maar in feite krijg je koeken eruit die ongeveer zo groot zijn, hard. En dat zijn oliekoeken, lijnkoeken eigenlijk. Ja. En die werden verkocht als veevoer. Ah. Dat was uiteindelijk één van de eindproducten. Dus je had als eindproduct De olie. de olie en je had de koeken. Een molenaar is toch een vrij beroep. Je bent toch zelfstandig ondernemer als molenaar? In deze fabrieken niet. Oh. Dit was eigendom van iemand die geld had. Die had geïnvesteerd in wat toen de nieuwe techniek was van die olieslagerij. En die had daar geld in gestopt en haalde daar ook de winst uit. En het enige geld wat erin ging was het meest noodzakelijk om de mensen die er werkten net in leven te houden, om het maar zo te zeggen. En het meest noodzakelijke onderhoud te doen. Degenen die hier werkten waren er gewoon in dienst van. En dat was op basis van productie. Dus als er niet geproduceerd werd, was er geen inkomsten. Die molenaar kreeg soms nog wat doorbetaald, ook als er de molen stilstond voor groot onderhoud. Of als er een tijd lang slechte omstandigheden waren. Maar de knechten, alle anderen niet. Die kregen echt alleen maar betaald als er geproduceerd kon worden. Ja. En de werkomstandigheden in de molen, zo'n molen als deze, waren echt slecht. Wij hebben hier vloeren intussen, getimmerde vloeren, veilig lopen. Er zijn leuningen langs de trappen, er zijn trappen zelfs. In die tijd had je hier en daar een losse ladder met open liggende balken. Daar moest men overheen lopen om boven te zijn. Dus dat was ook nog heel gevaarlijk werk. Want je viel op zijn minst een paar meter naar beneden als je viel. En als je pech had, kwam je ergens tussen tandwielen terecht waar je niet meer uitkomt. Want eer dat die molen stilstaat, ben je ernstig gewond of misschien zelfs wel dood al. Ja. Dus dat waren slechte omstandigheden. Dat in ieder geval voor die oliemolens. Andere molenaars hadden meer eigendomsrecht. Korenmolenaars hoorden zelfs in hun omgeving, in hun dorpen, tot de notabelen van een stad, want die hadden een eigen bedrijfje. Dat was ook hun winstbedrijf. En ze hadden vaak ook nog een verplichte afname door bakkers in de omgeving. En hadden dus veel geld en hoorden dus met de dokter en de burgemeester tot de notabelen van het dorp, zou je kunnen zeggen. Ja. We staan nu in het hart van de molen eigenlijk. Ja. En jullie noemen dit gedeelte het versnellingsbak. In feite kun je dat zeggen. Ja, Ja, klopt. ja. Klopt. Kun je er iets over vertellen? Ja, zeker. Wat hier gebeurt is dat in feite de aandrijving door de windkracht van bovenaf, hierboven is het de rest van de romp van de molen met de bovenas, daar zit het gevlucht aan vast, de wieken. Die krachten die daar vandaan komen, komt via de as en een koppeling naar beneden toe. Dat zie je hier gebeuren. Dat is die verticale as. En die komt hier naar beneden toe en gaat deze hele grote liggende as aandrijven. Waar je al ziet, er zitten allemaal tandwielen op die elkaar versnellen of vertragen. Daar vandaan komt de hele aandrijving naar de fabriek die we hier beneden hebben op verschillende onderdelen. En voor de ene is een versnelling nodig, voor de andere is een vertraging nodig. En hoe oud is dit mechanisme eigenlijk? Ruim 200 jaar, 1776 is deze molen gemaakt. Ja. En al die tijd heeft hij hier gestaan. Is ook nog steeds in de staat zoals hij toen Wauw. was. Niet afgebrand geweest zo. Heel veel geluk gehad zou je kunnen zeggen. Ja. En in feite alles wat erin zit, de belangrijke onderdelen zijn ook nog uit die tijd. Ja. We zien hier beneden die as liggen. Ja, Dat die is een- hele dikke stam die Die daaronder is 90, ligt. ja, 90 centimeter dik, 9 meter lang zoals die hier ligt. Dat is een eikenstam die er toen in die tijd ingelegd is. Wauw. En nog steeds draait en Ja. functioneert. Van een boom die dus al heel lang daarvoor is begonnen te groeien. Ja.
wat vind je nou zo mooi aan het werken aan een molen? Het feit dat het op de windkracht draait, het is stille kracht, het stinkt niet, het maakt geen lawaai. Ook binnen in de molen is het eigenlijk heel stil, ook als hij draait. En het feit dat dit al zo lang, deze techniek bestaat en het nog steeds zo goed doet. Ja. Want wij hebben op dit moment instrumenten en machines en apparatuur waarvan we het heel mooi vinden als het 5 jaar meegaat, plat gezegd. Ja. Of 10 jaar, dat vinden we wel heel wat. Dit is meer dan 200 jaar oud. In 1602 besloot de stad Zwolle om 2 sluizen te plaatsen in de Nieuwe Vecht. Op die manier wilde men voorkomen dat het water vanuit de Vecht zorgde voor overstromingen in de stad. In de loop der jaren is de sluis regelmatig uitgebreid, zodat meer schepen tegelijkertijd in de sluis konden zijn. Daardoor heeft het nu deze unieke ovale vorm. Dit is Hannes. En Hannes is een doodgewone zeehond, maar wel eentje met 2 standbeelden. Hier aan de Vecht tussen Zwolle en Dalfsen en eentje in dierenpark Noordhoorn in Duitsland. Want daar is Hannes ontsnapt en heeft hij zich laten meedrijven met de Vecht totdat hij hier werd gevangen door zeehondencentrum Pieterburen. Na zijn vangst ontstond er natuurlijk een getouwtrek, want moest hij vrijgelaten worden in de Waddenzee of terug naar de dierentuin in Noordhoorn. Uiteindelijk is daar nooit een besluit over genomen, want andere activisten hebben hem uit zeehondencentrum Pieterburen gestolen en vrijgelaten in de Waddenzee. En waar Hannes vandaag de dag is? Geen idee. Landgoed de Horte werd in de 17e eeuw aangelegd met een tuin in de Franse stijl.
Dit is een mammoetboom uit Californië. En deze boom werd in 1885 geïmporteerd naar Nederland en op dit landgoed geplaatst. Want in die tijd was het heel populair onder landgoedeigenaren om bomen uit de hele wereld te verzamelen. En als je een mammoetboom op je landgoed had, nou, dan wist men dat je heel erg rijk was. Dit huis op landgoed de Horte werd pas in de 18e eeuw gebouwd. Voor die tijd heeft hier waarschijnlijk een boerderij gestaan. Want toen de rijke koopslieden en bestuurders uit de stad Zwolle hier in dit gebied land kochten, plaatsten ze er in eerste instantie spiekers op. Spiekers waren opslagplaatsen waarin de oogsten van het land werden bewaard. In de zomer verbleef men hier ook graag en daardoor bouwden ze huizen bij de boerderijen. Die huizen zijn langzaamaan getransformeerd naar deze mooie grote gebouwen zoals je ze vandaag de dag ziet. Het Witte Huis is een voormalig biljarthuis uit 1905 dat nu in gebruik is als een vakantieverblijf. Kun je iets vertellen over de geschiedenis van dit bijzondere plekje? Ja, dat is wel mooi, want het oorspronkelijk het grote huis, zeg maar, het huis de Horte, dat is een jachthuis. En daar was ook een rookkamer. En dat was normaal gesproken was het gebruikelijk dat de heren zich terugtrokken na het eten met alleen de heren in de herenkamer, in de rookkamer. Maar op een gegeven moment gingen de vrouwen, die werden ook wat meer geëmancipeerd. En die gingen ook roken. Ja. En toen werden de herenkamers opeens gemengde kamers. En in die tijd zijn de biljarthuisjes ontstaan, zodat de heren eigenlijk weer een reden hadden, dat ze een plek hadden waar ze met elkaar konden zijn. Ja. Want roken, dat deden de vrouwen wel, maar biljarten, dat was eigenlijk echt not done. Ja. Maar van dit huisje merk je van als je binnen zit, dan kijk je heel goed naar buiten. Terwijl andersom, zeg maar, van buiten, de ramen zijn zo hoog dat je niet zomaar naar binnen kijkt. Ja. En dat had wel een reden. Ja. Het was hier heel gezellig met de mannen onder elkaar. Ja, dat geloof ik graag. Jullie hebben dit biljarthuis helemaal gerenoveerd. Het is nu een vakantieverblijf. Kun je iets vertellen over het gedachtegoed wat jullie daarbij hadden toen jullie de kans kregen om dit te herinrichten? Het bijzondere van dit huisje is dat je dus in de natuur zit. Hier vlakbij zwemmen de ottertjes, er woont een das. 'S Avonds hoor je de uil, weet je. In de moestuin vlakbij wonen ringslangen. Dus het is heel erg verweven. Ja. En als mensen hier logeren, gaat een deel ook weer terug, zeg maar, naar het onderhoud van Landschap en van het landgoed. En dat vind ik zelf een hele mooie samenwerking. Ja. Waar wij eigenlijk heel erg ook wel trots op zijn. Dat je dus ook weer iets terugbrengt. En bij Mullen, wij zijn degene die het verhuren, maar die het ook hebben ingericht. Wij hebben dus echt alles eigenlijk ingericht met onze eigen collectie. En dat wilden we ook heel graag. Zodat mensen gewoon kunnen voelen en beleven wat natuurlijke materialen eigenlijk met je doen. Wat het met een ruimte doet. Het is echt gewoon, het zit een bepaalde rust in. Er zit een bepaalde slow living noemen wij dat. Je komt eventjes tot rust, je komt tot jezelf. En het is ook voor ons ook een beetje een visitekaartje. Dat mensen gewoon zien van, oh, dat is wel heel mooi. En vooral als je het over het linnen hebt. Wauw, ik heb nog nooit zo lekker geslapen. Dat horen wij echt heel erg veel. Waar? Ja. Wat is daar dan anders aan dan een gewoon katoenen laken? Of? Linnen is op meerdere fronten is dat gewoon bijzonder. Het is hyperallergeen, het is antibacterieel, het is thermoregulerend. Dus het neemt als het ware jouw lichaamswarmte op. Ja. Dus in de zomer is het verkoelend en in de winter is het lekker warm. Het is ook gewoon natuurlijk ademend. Dus je hebt echt iets heel natuurlijks op je, zeg maar. Het is gewoon een laagje waardoor je gewoon echt heel diep slaapt, omdat het heel comfortabel is.
Wij hadden natuurlijk een hele grote, in Europa, maar ook in Nederland, een hele grote textieltraditie. Dat Enschede was ooit de 2 na grootste textielstad ter wereld. Maar er is heel veel is verdwenen naar de goedkope Aziatische textiellanden. Ja. Maar daarmee is ook heel veel ambacht en ook heel veel landbouw en ook heel veel kennis verloren gegaan eigenlijk. Ja. Tegelijkertijd zie je nu wel dat mensen het ook weer gaan waarderen van maar dat plantje groeit duurzaam, het heeft niet veel water nodig, zonder pesticiden, het hoort bij ons klimaat. Waarom zou je zoiets ergens anders met veel gif en veel water en rivieren die blauwkleuren laten groeien? Waarom gebruik je niet de stoffen die hier gewoon van nature voorkomen en wat wij gewend zijn? Ja. Een landgoed bestaat niet alleen uit een mooi huis en een mooie tuin. Vaak horen daar ook boerderijen bij. En de boerderijen die tot een landgoed horen, kun je vaak herkennen aan de luiken. Die luiken zijn namelijk geschilderd in de kleur van het landgoed. We zijn nu op landgoed Mataram. Mataram verwijst naar een groot voormalig vorstenrijk op Java in Indonesië. En het is Johannes Matthias van Rijn die deze naam aan dit landgoed heeft gegeven. Ongeveer 20 jaar daarvoor verwierf hij landgoed de Horte. En als voormalig koopman van het VOC, gestationeerd in Indonesië, hernoemde hij dat landgoed naar Yogyakarta. Alleen Yogyakarta was een beetje moeilijk uit te spreken voor de lokale bevolking hier, dus bleef de oude naam, de Horte, in stand. Maar landgoed Mataram is gebleven. Van Rijn was niet de enige persoon in deze omgeving met een link naar het koloniale verleden van Nederland. In 1858 werd landgoed Mataram verkocht aan de toenmalige Zwolse burgemeester Baron de Vos van Steenwijk. Hij en andere leden van zijn familie bezaten onder andere aandelen in de Surinaamse plantages Peperpot en het Eiland. Ook een andere lokale adellijke familie in deze omgeving, de Van Dedums, bezaten aandelen in deze plantages. En zij verkochten die aandelen pas na de afschaffing van de slavernij. Landgoederen zijn van oudsher buitenverblijven en zomerverblijven voor de rijke families uit de stad. Landgoed Aalshorst heeft ook nog steeds deze functie. En de familie van Derum kan het nog steeds als buitenverblijf in gebruik houden vanwege de erfpachten die ze ontvangen van de boeren die hier wonen en leven op hun landgoed. Dat weet ook vrijwel niemand. Oh, daar houden we van. Ja. Dingen die vrijwel niemand weet. Kijk. Ja? Omstreeks 1920 waren hier dus ook de Van Dedums al. En die hadden dus ook al een auto. Ja. En dat was uitzonderlijk. Maar die moesten regelmatig nieuwe olie hebben. Die hebben daar dus een keldertje gemaakt. En daar lieten ze de olie in. Een ouderwetse garage eigenlijk. Eigenlijk wel. Maar het was voornamelijk om van die afgewerkte olie af te komen. En dat werd gewoon hierin gedumpt? Natuurlijk. Ja, milieueisen. In die tijd, hè? Ja, 1920. Dit was ook van oorsprong dus nog in het bezit van een familie uit Zwolle? Ja, die heeft dat dus overgenomen. Dat was oorspronkelijk een soort van... je had een speaker of zo, speaker, hè? Ja. En dat was eigenlijk een opslagplaats voor de belastingen. Verderop hebben we Huizen den Berg. Ja. Die mensen mochten belastingen innen. Oké. En dat was in die tijd vaak in de vorm van granen enzovoort. Ja. Maar die moesten dus ergens worden opgeslagen. Klopt. En dat gebeurde hier. In 1720
is het opgekocht door een rijke Zwollenaar, Friese. En die heeft dit hier laten zetten volgens de richtlijnen van toen. Ja. Dat betekende dus doodgewoon de Lodewijk XIV stijl. Ja. Alles symmetrisch, hoofdgebouw met bijgebouwen. Zo is dat hier ontstaan. Ja, maar dit is nu ook van de familie van Delem, Ja, toch? die Friezen, die is natuurlijk in de loop van de eeuwen getrouwd enzovoort. En omstreeks 1850 had je een burgemeester van Zwolle alweer, maar dat was Rein Visfeit. Ja. Die was getrouwd met een Van Delem. En dus vanaf dat moment, ongeveer halverwege de 19e eeuw, is het in de bezit gekomen van de familie Van Delem. Ja. Zo ging dat in die tijd. Hè? Ja. Maar allemaal hadden zij de neiging om een zo mooi mogelijk buiten neer te zetten. Ja. Ja. En dat was met Den Berg ook. Ja. En die hebben dus, om zich te onderscheiden van hun buren, hebben ze iets speciaals gedaan. Bijvoorbeeld de zichtlaan, Ja. hier is dat van water, maar daar is het van, die was maar 100 meter lang. En toen hebben ze een berg, zo noemen ze dat heet ook Huis den Berg, hebben ze dus af laten graven. En zo ontstond een zichtlaan van 2,5 kilometer. En ik heb altijd gezegd, dat is de langste van Nederland. Ja. Want het ging ook aan de achterkant door tot aan de Vecht. Ja. Totdat ik mensen uit Zeist kreeg. Ja, toen was ik... Die vertelde over een nog langere... Ja hoor. Ruim een eeuw geleden waren er nog zo'n 6000 buitenplaatsen in Nederland. Daarvan zijn er nu nog maar 600 over. De helft is in handen van natuurorganisaties zoals natuurmonumenten, staatsbosbeheer en landschapsorganisaties. Een ander deel is veranderd in een conferentieoord, een hotel of een museum. Een klein deel daarvan is nog in particulier bezit, waaronder Huizen ten Berg. We zijn aangekomen in Dalsen. Het dorp dat in 2015 het wereldnieuws haalde met een bijzondere archeologische vondst. Ben je benieuwd naar die vondst? Abonneer je dan op ons kanaal voor de volgende aflevering. En heb je genoten van deze? Geef ons dan een like. Dan weten wij ook dat je genoten hebt.